mensen. Hè? Er zijn zware straffen voor tot slaaf gemaakte mensen die in opstand komen. Maar toch is er altijd verzet geweest tegen de slavernij. Klein verzet, zoals dat sommige tot slaaf gemaakten expres het eten van hun meester heel zout maken, of dat ze stiekem geld of goederen meenemen om die weer te kunnen verkopen. Maar ook groot verzet. Sommige tot slaafgemaakten lukte het om weg te komen van de plantages. In Suriname vluchtten zij diep de jungle in. Daar overleefden ze samen en vormden ze groepen. En soms besloten ze met hun groep plantages aan te vallen om andere tot slaafgemaakten te bevrijden. Nu nog steeds leven mensen in het regenwoud van Suriname die afstammen van deze groepen. Zij worden de Marons genoemd. Ze hebben hun eigen taal en cultuur. Ook op andere plekken vechten mensen voor hun vrijheid. Op Curaçao organiseerde de tot slaafgemaakte Mantula een grote opstand tegen de onderdrukkers. En op Aruba komt de tot slaafgemaakte vrouw Virginia de Mentricia in opstand tegen haar eigenaar. En zo zijn er nog veel meer mensen die zich verzetten. Het Nederlandse leger in de koloniën treedt keihard op tegen de opstanden. Ze doen er alles aan om te voorkomen dat tot slaafgemaakten vrijkomen. Want Nederland verdient heel veel geld dankzij de slavernij. En dat geld willen ze niet kwijt. De slavernij blijft bestaan.